Hey, lieve vriendjes, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe review van Bierenspuis in de thuistijd. Vandaag, je kent het niet, Rens de Vaar. Rens de Vaar is natuurlijk de oudste bierbrouwerij ter wereld. Dat staat ook op het etiket, in het Duits. En het is de Pils variant. Dus prima Bavaricum. Dus we gaan hem open doen. We gaan hem proeven, ruiken, geur en alles. Kijk wat hij in de smaak doet. Ik heb naast deze heb ik nog vier andere liggen. Die komen ook allemaal aan bod. Ik dacht dat we rustig gaan beginnen met de Pils variant. En laten zien hoe of wat. En natuurlijk het Erwin Savannah glas. Een halve liter glas. Wat bekend staat om Erwin Savannah. Plus de mooie draai streep erin. Dus te zien. Deze heb ik toevallig bij Rosijn hier in Velsbroek werd het machtige. Je ziet het, het zit er bijna in, het hele glas. Het flesje. Dat was een actie van twee winsten van herhalen een glas gratis. Nou, de prijs viel ook nog wel mee. Volgens mij was het. Het zijn deze pak met 4 euro voor twee flesjes. Plus glas. Nou, dat vind ik niet duur. Dus, maar qua kleur sowieso is het een mooie helle pils. Mooi koolzuur wat jullie zien. Mooie schuimkraag. We gaan naar de neus. Je ziet echt de geur van de pils. Weinig over te zeggen. Dus we gaan hem laten proeven. Cheers. Qua smaak is heel heel zacht. Heel mooi. Het is echt een pils wat je mij voorkeur natuurlijk het liefst een tap ziet. Met zo'n mooi iets van het Savannah. Je kan hem overal bij drinken. Gewoon, maakt uit wat je eet eigenlijk. Alles kan met deze. Maar pas wel op met volledige smaken. Want hoe hoger de smaak is, hoe de pils meer wegvalt. Dat is mijn ervaring een beetje. Probeer daar wel even te kijken wat je erbij kan nemen. Laat je dan ook adviseren door iemand die er ook plezier in heeft in een restaurant of café waar je ook eet. Maar over het algemeen, dit is gewoon een lekkere pilsner waar je ook een bitter garnituurtje bij kan doen. Een bruin fruitschaal, hoe ik hem zelf ook altijd bestel. Gewoon lekkere simpele gerechten met simpele sausjes is dit een prima bier. We gaan er lekker van genieten. Jullie zien mij weer de volgende keer weer bij een nieuwe review hier op Bier en Spijs met Thuistijd. Tot snel.